Er komen nieuwe hefsloezen in en de skutsloezen worden renoveerd. Om dit werk goed uitvieren te kunnen, binnen grote kranen nodig. Rijkswaterstaat had de afsluiting bepraat met onder andere de Iepenbier verkeersorganisaties, de veiligheidsregio en de transportsector. Uit maar de afsluiting zal er altijd minstens één rijdbaan beschikbaar wezen voor autoverkeer. Toch is er uit de transportsector wel kritiek op de werkwijze van Rijkswaterstaat. Kamerlid Aukje de Vries van de VVD stelt daarom kamervragen. Nou, het omrijden is natuurlijk een heel eind. Het heeft toch een heel soort invloed. En we willen eigenlijk weten van de minister van kind het nou net oors. 10 weekenden is best een heel soort. Transportsector heeft de lijst van, afhankelijk van de periode waarin het bart, ik het toerisme. Rijkswaterstaat liet in een reactie weten dat het Iepenbier vervier en helptjensten rieden blijven kunnen. En dat ze er alles aan doen zullen om het werk zo gauw mogelijk te doen. Maar dat de diek echt een aantal weekenden dicht moet. De veiligheid staat voorop. En als wij zulke grote schuiven moeten vervoeren en die moeten vanaf het water worden die aangevoerd, en dat is al om de hinder te beperken, zullen ze over de weg heen moeten en kunnen we dat, zoals wij het nu voorzien, niet op een veilige manier doen en zal het wegverkeer moeten worden afgesloten.